We zijn nu aan het snoeien omdat de druiven moeten eigenlijk als eerste, omdat anders gaan deze lieftallige druifjes gaan bloeden. En het is al kantje boord bij tijdstip, dus we werken laan voor laan voor laan voor laan werken we af. En we hopen dat we alles nog op tijd redden. Het is wel een beetje spannend. We hebben opgezocht hoe je een druif moet snoeien en toen kwamen we 2 manieren tegen. Langsnoei en kortsnoei. En onze druivengaard lijkt te vragen om beide manieren, want deze bijvoorbeeld, die had al hele lange, dikke takken gevormd. Dus daar hebben we dan de langsnoei op losgelaten en dat houdt in dat je 1 lange tak hebt, die dan om de vuist ongeveer een scheut krijgt. Hier dan een scheut met 2 knoppen en allebei die knoppen mogen takken gaan geven die fruit gaan dragen. En dan is er nog een manier. Dit is de andere manier. Alle gaas is hier al weg. En wat dan overblijft is een scheut van vorig jaar. Dit heet dan de kortsnoei manier. En die scheut van vorig jaar die mag gewoon op elke knop fruitdragend hout gaan geven. Hopen we. Ook hier is weer verrassing hoe dat exact eruit gaat zien. Het grootste verschil met deze manier met de langsnoei manier is dat deze scheut elk jaar wordt vervangen. Dus moet je ook elke keer een vervangingsscheut laten staan. Dat is 1 lange tak die dan terugknipt tot 2 knoppen. En daar komt dan hopelijk dit jaar een scheut uit. Dan haal je deze volgend jaar weg en dan leg je een nieuwe kortsnoeitak neer op de lijn. Deze zomer gaan we zien hoe het allemaal gewerkt heeft. Een grote wan worden. Zo. Ik vind het soms wel lastig, want bij sommige ranken is het meteen duidelijk, nou deze takken moeten weg, deze ranken mogen blijven. Maar bij sommige vind ik het soms gewoon zielig om weg te knippen, want dan zien ze er allebei, bijvoorbeeld 2 zien er dan heel goed uit. En voor welke kies je dan? Dan hoop ik altijd maar dat ik de beste keuze maak. Ai ai ai, ik denk dat ik er een ladder bij nodig heb. Ik kom er helemaal niet bij. Ah. Ik moet hem ook niet kapot trekken. Ja, het is gewoon kiezen. Ja. Ik kom er niet voorbij. Ja. Yes! Een hele dikkerd. Nou ja. Eigenlijk zijn we een nieuw beroep aan het uitvoeren. We zijn voor het eerst boer en boerin. En ik denk dat elk eerste seizoen is ook een beetje aftasten hoe het allemaal in zijn werk gaat, toch? Ja. Wanneer doe je wat? Ik had bijvoorbeeld in mijn hoofd dat we eerst de olijfbomen zouden snoeien. Nou, nee, daar hebben we dus veel meer tijd voor. Dus het is ook wel weer grappig. En zo gaan we eigenlijk leven we gewoon met onze tuin mee. Ik had van tevoren een plan, maar ik merk nu al dat het hele plan werkt niet. Dus je gaat eigenlijk, wat er staat daar, dat bepaalt eigenlijk hoe we ons leven hier een beetje leiden. En dan in combinatie met het weer.
Elke druif heeft net op een andere manier aandacht nodig. Deze is aangevallen door een klimop. De andere heeft weer een nieuwe stok nodig. Soms zie je zelfs beginnende eikenboompjes. Zoals hier. En die pakken allemaal voeding af van onze druiven. Kijk wat een schattige vondst. Een klein vogelnestje. Geen eitjes helaas, dus ik denk dat die van vorig jaar is. Dus ja, ik denk dat we deze toch maar laten staan. Want dat nestje is wel te lief. Die wordt niet meer gebruikt. Oh, dus ik mag hem wel weghalen. Ik zal hem lekker weghalen. Oké, ik mag hem toch weghalen. Ja? Kom maar liever. Kom op, hè? Ja, we zien dus vandaag voor het eerst echt een aantal bloedende ranken. Ik denk omdat het wat warmer is, dat het daarmee te maken heeft. Dus race tegen de klok. Hier hebben we nog één verstopt. En die hebben we gevonden. Stokje erbij. Stokje erbij. Dat vind ik wel grappig. Sommige die red je echt. Deze zou heel dankbaar zijn. Bam! Goed gedaan, Sef. Goed gedaan, jongen. Je mag blijven. Je mag blijven. Wow. Het had wat kunnen worden. Rozijnenregen. Woehoe. Ba ba ba. Oh. Nu is mama een koe. Laatste deel van de wijngaard. Dit is waar de hulp van onze kruiwagen stopt, want de rest is alleen nog maar met de benenwagen bereikbaar. Dit is ook het stuk wat het minst onderhouden is. Hier ligt een enorme bos met van die wilgetakken om op te knopen. Dus we vermoeden dat ooit hier de boer bezig was, dat hij aan het eind van de dag stopte. Hij schonk zichzelf een wijntje en hij dacht, het is mooi. Ja, hij is nooit meer teruggekomen in dit stuk van de wijngaard. Ja, dit is geen nut meer. Laatste deeltje. Nee, het is echt veel meer. Gaan we dat nog redden? Als het dom wordt? Nee. Het moment waarvan we dachten dat wellicht nooit zou komen, is daar dan toch nu echt gekomen. De laatste wijnranken zijn de beurt om gesnoeid te worden. Uithoek van ons land. Bramen, opschietende boompjes, een bamboebos. Deze druif heeft het de afgelopen jaren niet makkelijk gehad. Zie je nog wat groen in de takken? Ziet er niet best uit. Wil je nou weten of hier nog leven in zit en nieuwsgierig naar de rest van de wijngaard, hoe het daarmee verder gaat, van het voorjaar geven we een update. Dus volg ons. Ik dacht dus dat ik gisteren de laatste had gehad, daar in de verste Uithoek. En toen zei ik zo, ik ging naar boven, want het werd donker om eten te koken. En toen kwam Sander en toen zei ik, nou, wij zitten erop de druiven. En toen zei hij, nee, helemaal niet, want ik zag er nog een paar.
Dus we zijn nu echt de allerlaatste aan het doen. Ja. En dan zit het voor deel druiven erop. Want we hebben nog heel wat meer te snoeien. Alles moet nu. Ja. Dus de druiven hebben we aan de gehad. We gaan door naar de volgende, Ja. het volgende project.